Ja, ik kan gewoon hier, blokje of kan gewoon met mijn sleuteltje hier staan, een beetje... Oh nee, want dan hoor je mij niet meer. Nee, want je moet op de microfoon staan. Yo volgers, mijn naam is Stijn, tof dat je kijkt naar deze video. Ik ben samen met Chris. Yep. En voor ons, eigenlijk achter ons nu, is het Tomos blokje van de 4 Uurs Endurance Racer. Gebouwd door JW en we gaan vandaag eigenlijk kijken wat de issue ermee is. Want Ja. er is een issue mee. Er is een issue mee. Nou, we hebben gisteren voor het eerst proef gereden. Het frame is uit elkaar en gaat naar de poedercoater toe. Zover zijn we al. Het frame gedeelte, absolute klasse. Ik moet echt complimenten maken aan JW. Dat is echt top. Stuurt fijn, alles. Maar we gingen dus op onze industrieterrein renstrekken, oftewel circuit. Gisteren even een rondje draaien in weer en wind. Ja, en het blok loopt goed. In het middengebied. Onderin zou wat beter kunnen en we hebben een tik in de cilinder. Nou, wat ik vandaag ga doen, ik trek hem even uit elkaar. Ja, logischerwijs begin je altijd even met een bougietje. Ik vond hem iets te arm lopen. Maar goed, met de moderne benzines jongens, ik zeg het altijd, is het niet meer zo goed te controleren of die te rijk of te arm staat. Ook in dit geval, het is een beetje grijzig, het is geen reebruin meer. Vroeger kon je aflezen reebruin. Dan weet je, hij is goed. Werd hij lichtbruin, was hij te arm. Werd hij zwartig, dan was je te rijk of te vet. Nou, wat er gisteren gebeurde was, onderuit trok hij redelijk. Vond ik eigenlijk goed genoeg. De eerste versnelling vond ik hem redelijk trekken. Middengebied was hij extreem sterk. En daarna werd hij helemaal vlak. En ik denk dat hij niet meer dan 10.000 toeren draaide. Terwijl je eigenlijk minimaal 12.500, 13.000 toeren mag verwachten met deze setup. We praten over een klein getunede cilinder. Timingen verhoogd. Een aangepaste kop, je praat over een 19 mm carburateurtje. Ja, dit En moet... een ontsteking binnen rotor. PVL binnenrotorontsteking, een Homewood P6. Dus je mag, ja, 12.500, 13.000 toeren had ik gedacht dat erin zou zitten. Zit er niet in. Het grootste probleem is eigenlijk die tik. We hebben een hele nare tik in de cilinder zitten en ik denk dat het de Wossner-zuiger is. Nou, Wossner-zuiger, ja, dat zijn onze meest geavanceerde zuigers. Punt is, in onze poegracers gebruiken we die Wossners al 2-3 jaar. Topzuiger, of je nou membraan gestuurd rijdt of zuiger gestuurd rijdt, die Wossner is gewoon de beste zuiger, de beste keus. Dus, Italkit cilinder op onze Tomos, lange tapeinde. Is Alukit Italkit of bedoel je Alukit? Sorry, Alukit. Alukit, ja, sorry. Ja, jongens, ik ben van de poeg, hè, niet van de Tomos. Hè. Dus Alukit leek ons de beste basis, 70cc. Ja, en nu blijkt er toch iets niet goed te zitten. Oh, je weet het beter dan ik. Of 11 ook nog. Ik pakte alweer automatisch 10. Ja, maar dat vind ik ook 7. inderdaad. Jongen. Thomas, wie verzint dat? Ja, wie, ja. Het is echt alleen bij Thomas dat meer de dingen op 11 zijn. En het membraan zit vast en het spuitstuk zit vast met M5. Niet. Ja. Dat is toch veel te licht. Ja. Zit er genoeg kit tussen, Jan-Willem? Wil je even dat hele ding afburneren? Ja, gewoon helemaal klaar. Nee, dit komt goed. Nou, eerste diagnose jongens. Hier hebben we onze kop. Ja. Je ziet hier de squishrand. Die zit er keurig in. Squish staat op 1 mm, 1,1 denk ik. 1,1 ja. 1,1. Nou, waarom 1,1? Iedereen zal zeggen, ja, maar je moet meer compressie hebben. Nee, compressie is niet heilig jongens. Je kunt beter zorgen dat je kopinhoud gewoon lekker ruim is voor een racer. Zodat je meer doorloop hebt. Nou, en dat missen we dus nu wel een beetje. Dit ziet er redelijk uit. Hier typisch te klein. Kopje is mooi. Voor een racebrommer jongens. Altijd alles kitten. Koppakking, voetpakking, inlaatpakkingen. Waarom? Ja, 4 uur endurance jongens. Je kunt niet voorzichtig genoeg zijn. Vloeibare pakking, oftewel, wij noemen alles gewoon kit. Vastkitten die handel. Kitten, lekker kitten. Als het niet zit, wordt het gekit. Goed, oh, hier zie ik nog inderdaad een restje kit zitten, ja. Ja, ik zie al wel wat sleepsporen. Nou, wat ik ga controleren is timing. Nou, die zit er goed in. Dat betekent, zuiger in het onderste dode punt, jongens, les 1 tuning. Dan moet de uitlaatpoort en de spoelpoorten volledig geopend zijn. Nou, dat is hier het geval. Dat is hem. Dit is hem, ja. Dat is hem, ja. Perfectie. Perfectie, oké. Nou, dus dat is goed. Ik denk dat we gewoon maar eventjes de carburateur Loshalen. even loshalen.
En dat we even de cilinder gaan demonteren. En dan gaan we de zuiger even bekijken. Want ja, ik ben bang dat dat wel het probleem is. We zullen de boel nog even nameten. En dan misschien de zuigerveer dus? Ja, het kan ook een beetje kantelen zijn. Het is je zult zo wel zien, het is een vrij ingewikkelde zuiger. De cilinder zelf denk ik, maar gewoon al vanuit de fabriek. Ja, maar hij heeft niet lopen happen. Hij is keurig gebeveld, de Arnold. Hij is nog vrij... ja, dat is... Die zuigerveer ook helemaal niet. Die vind ik ook helemaal niet lekker zitten. Hij heeft wel iets geraakt hier ook, zie je dat? Maar kijken. Goed jongens, nou we hebben ik heb mijn leesbril niet op hè. We hebben de cilinder optisch even een beetje bekeken. Ja, op zich zie ik daar niks geks aan. Bovenin bij de inlaat wel iets, maar ja, niks noemenswaardig dan een cilinder die bijvoorbeeld 100 kilometer heeft gelopen. Ja, 100 kilometer qua afstand. En deze heeft misschien 10 minuutjes gelopen nu. En misschien 3 kilometer gelopen. Dus dat vind ik niet zo heel gek. Dus we moeten onze aandacht een beetje gaan richten op de zuiger. Het kan nog zijn omdat het zuigerslotje bovenin zit op 12 uur. Dat hier een beetje op dat hele dunne stukje, dat hij daar een beetje loopt te ouwe hoeren. Maar ook dat, ja... Zo, dat is echt heel dun, ja. Ja, dan heeft hij dus daar weinig draagvermogen. Dus wat ik zo ga doen is, we demonteren de zuiger. En die gaan we eventjes in de cilinder handmatig op en neer bewegen. Want de zuigerveer sluit daar. Precies daar. Op 12 uur. Ah. Ja. Idealiter zou je hem hier willen hebben op 2 uur. Of zou je hem op 4 uur willen hebben. Ja, ergens waar de hele tijd gewoon... Waar draagvlak is. Ja, precies. Ja, je wilt dat die zuigerveer eigenlijk niet te veel loopt te klungelen. Er viel één ding gelijk op. De zuiger die heeft hier zit een randje. Dus ik denk dat hij iets heeft aangeslagen aan de koppakking. Nou, goed. Dat is op zich geen drama. Maar dat gaf niet mij de reden van het nare getik. Extreme poorttimingen hier bij de spoelpoorten. We zoeken het slotje op en we gaan hem eens heel even in de cilinder drukken. Top. Nou. Je moet natuurlijk naar het onderste punt toe. Ja, maar dan moet eigenlijk de inlaat eraf. Maar goed, die laten we nu lekker even zitten. Ja, ik vind de zuiger loopt soepel, daar mankeert het niet aan. Maar ik ben toch bang dat we de originele alu-kit zuiger moeten gaan gebruiken. En wellicht dat ik met de kop nog eventjes terug ga naar de kleintuning. En ook de kop toch nog iets verder gaan laten uithalen. Dat we iets meer van midden naar toptoeren krijgen. Ja, het wordt krapjes de tijd. Ja, we hebben nu nog 16 dagen tot echt rijden. Dus eigenlijk 15. Doe! Ja. Maar we gaan ons best doen. Ja. Kom maar goed. En we houden hoop. Fingers crossed. Ja, 40. Ja, ik had het. Yo volgers, ik ben samen met Erik. En in deze video gaan we eigenlijk even simpel gezegd de puntjes op de i zetten met onze Tomos Endurance Racer. Hij staat nagenoeg helemaal in elkaar hier, alleen de tank ontbreekt, maar die is niet nodig voor de test. Want we doen er gewoon even een reserve tankje aan en dan gaan we zien wat we kunnen doen. Hij loopt al aardig goed. Ja, het put nog wat op, met het oppakken van het gas. Dus we gaan even een stationair sproeiertje wisselen. Net even een maatje kleiner en kijken hoe die reageert. Oké, super tof. Laten we gelijk van start gaan jongens. Het had makkelijker gekunnen. Oh ja, ja die heeft natuurlijk de schroeven op hè. Wel een anti-schuim plaatje erin. Dat klopt. Die zit er altijd nog wel in. Dat is dan wel weer netjes. Voor degene mensen die zich afvragen wat is dat dan? Nou heel simpel, doordat er benzine eigenlijk in ligt en het heen en weer kan stuiteren, kan er een schuimlaagje aan de bovenkant ontstaan. En dat Dat plaatje dingetje zorgt ervoor dat dat niet fout gaat. Die hebben. Tussenin. Nou, dat weten jullie misschien nog van de uitlegvideo van de tweetak. Dat is dus degene die ervoor zorgt dat er een standaard toevoer blijft, ondanks dat je geen gas geeft. Maar het is natuurlijk ook het eerste stapje voordat je vol gas geeft. Ja. Nou, ja, Willem had er al een 40 ingezet.
Maar dat is wat je wel wou vervangen voor 40. Ja, dat klopt. Dus wat gaan we doen? We gaan even een 35 halen. Daarnaast, mensen, hebben we een hele grote wijziging die je misschien stiekem niet kan zien. We hebben het natuurlijk besproken aan het begin van de video. Toen hebben we gecheckt hoe het zat met die zuiger die er nu eigenlijk als een soort van experiment in zat. Om te zien hoe die ging werken, ging reageren. In combinatie met die zeer zwaar getunede 70 Alu-kit. In principe een top idee. Kan ook gewoon met de originele zuiger, maar die heeft 2 zuigerveren, wat voor race een tikkeltje te veel is. Daarom het idee dus om die andere zuiger te gebruiken, maar we kwamen erachter dat dat toch een beetje too much was. Misschien in ieder geval het pingelde, tikte, de zuigerveer zat een beetje op de verkeerde plek waar die sloot. Dus zijn we overgestapt op een 70 Parma kit. Heel erg dik. Opnieuw ook nog eens bewerkt. Weer met die 70 Monza. En dit is het resultaat. Ik had zo ook of nog een hoekje pakken. Nou, van net naast de massa die het rode zie ze zitten. Komt dat onderste streepje, want de houden zelf altijd verkeerd ergens daaruit of zo, weet je wel. Dus dan moet je hem altijd een stukje losdraaien en vasthouden. En dan draait die Tegen de klok in. Dit pijltje, die. tegen de klok in, dus hij gaat zo om. Ja, oké. Dus. Nou mensen, gezien we dus nu zitten met een issue, namelijk dat we dus niet weten wat het is, de ontsteking is goed, gaan we nu kijken wanneer de vlotter precies sluit. Want wat nou als hij de hele tijd vol loopt of juist helemaal niet? Nou, dat Erik blaast, doet hij net alsof er zeg maar benzine in komt. En doordat hij de vlotter omhoog duwt, duwt hij de naald, dus het buisje in, het busje waar de benzinetoevoer, die slang op zit. En het leek alsof hij heel laat sloot, of niet? Ja. En hoezo is dat dan goed dat hij zo laat pas sluit? Omdat de carburateur schuin hangt en omdat zo'n ding best wel wat brandstof wil hebben, heb je dus heel gauw kans dat als je vlotter te laag staat, je te weinig vulling in je bakje hebt, waardoor die eigenlijk te weinig brandstof krijgt. Is het dan misschien toch een heel lullig gewoon een te kleine hoofdsproeier? Of... Ja, dat gaan we uitzoeken.
wordt trial and error. We gaan gewoon eens gek doen. We gaan gewoon eens beginnen met de grootste die ik bij de hand heb. Momenteel was het iets van 95 of zo. 97. 97, oké. Ik ga nu naar 115. 115. Zorgt er dus voor mensen dat het mengsel rijker wordt. Dat dus in theorie je bougie wat koffiebruiner al dan niet zwart wordt. Maar dat allemaal mits natuurlijk de rest is goed afgesteld. Sta je op show? Nou, volgens mij een stuk beter dan het was. Ja. Op de ding! Oké, er zit nou sproeier 115 in. Van 97 naar 115. Dus dat is wel iets te groot, maar waarschijnlijk. Heel licht. Schakelt niet, hè? Dat gaat ook niet. Hey, maar wel 54 als dit versnelling 1 is. 54 in de eerste versnelling. Oh, zo. Met een hoop slijpsel. Ja, dat had ik wel verwacht. Ja, maar dat is niet tegen. Nou. Nee. Nee, Wimpy. Alles is nieuw, hè? Die blijft wel goed, die blijft wel goed. Erik, of niet? Slappen. Hoor je het? Hoorde je het? Dit hele setje erin, kijk of hij overschakelt. En dan kun je waarschijnlijk al hier op het plein even kijken. Het belangrijkste is dat we even weten dat hij nu overschakelt. Doet wel. Het werkt! Lekker. Zet het Ik heb in ieder geval 81 geklokt en ik moest vrij vroeg in de remmen, dus... Hij loopt wel 85, Ja. maar dan hoeft hij niet te lopen. Dus we moeten gewoon hard.